Mijn kijkkast zit vol plaatjes. Kijk maar door de gaatjes, dan zie je er vast wat van. Kom kijken naar mijn plaatjes en luisteren naar mijn praatjes. Kom toch, mijn beste maatjes, of was je het al van plan? Je ziet wat over mensen en dieren, landen, grenzen. Ik voldoe graag aan je wensen. Kom bij de kijkkastman. Jongens, zo is die mooi. Wat zal papa opkijken? Nou, maar hij kan best nog een beetje hoger. Kijk, we nemen een blokje van onder de weg. Rits, en dat laat zit er dat. Nog bovenop. Rits. En dan... Oh, stil, daar komt papa. Goedemorgen. Lang zal papa leven, lang zal papa leven, lang zal papa leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Dankjewel jongens, dankjewel. Wel gefeliciteerd met uw verjaardag. Dankje. Papa, wel gefiedeldideerd hoor. In de gloor met veel hiep-hiep. Oh, gompie, wat gemoeilijk. Nou, maar je hebt het mooi gezegd hoor, gompie. En ja. Kijk eens wat ik voor u heb gebouwd. Een toren. Met de anderen wou we hem omgooien. Oh, wat gemeen van je. Oh, jakkert. Hij wou hem omgooien. Jongens, geen gekibbel op mijn verjaardag, hè. Denk erop. Oh. Wat een hoge zeg. En nou gaan we nog bloemen plukken om uw stoel te versieren. Maar dat zeggen we niet, want dat is een verrassing. Oh, ezel. Nou heb je het verklapt. Nou jongens, toevallig heb ik niks gehoord. Zeg, ik heb ook nog wat. Ik ga het even halen. Kijk eens, heb ik gisteravond zelf klaargemaakt. Lekkere hapjes. Stukjes kaas en koude kip en heerlijke vis. Oh, koude kip, ha! Oh, visjes. Zijn er geen taartjes, papa? Ja, die ga ik straks halen. Zeg, wil soms iemand van jullie even mee? Nee, wij moeten bloemen plukken om u te verrassen. Oh, stil nou, Suffie. Nou heb je het weer verklapt. Oh, wat ben ik toch dom, hè? Nou, dan ga ik maar alleen. Tot straks, jongens. Kom mee. Gauw naar de tuin. Ja, god, bloemen plukken. Oh, die zijn zo deftig. Ga jij niet mee, Rits? Nee. Au. Oh, ik heb ineens zo'n pijn. Pijn? Ja, au. Ik kan haast niet lopen. Oh, mijn voet verstuikt, geloof ik. Nou, kom dan maar op mijn rug zitten. Nee, au. Ik kan ook niet zitten. Ik heb mijn staart verrekt. Oh, wat zielig, die verrekte staart. Moet de dokter komen? Nee, ga jullie nou maar. Het gaat direct wel weer over. Schiet op nou, anders is papa terug en dan hebben jullie nog geen blommen. Ja jongens, opschieten. Kom mee. Lekkere kippenboutjes. Die stommert. Dachten dat ik echt pijn had. Wat ruikt dat veel? Rits! Er lopen twee kippen van de buren los in onze tuin. Wat? Kippen in onze tuin? Ik kom! Gompie, zag je dat? Rits is in ene weer hele graad beter. Wat fijn voor hem, hè? Oh, goed zo, Pintje. Daar is Rits prachtig ingevlogen. Oh, wat een damme vas. Ja, hij dacht zeker dat we niet begrepen waarom hij niet met ons mee wou. Nou, maar ik begreep het best. Hij had een verzwikte kies en dan die verrekte stuit. Gompie, zielig. Oh, Gompie, wees toch niet zo'n kind. Begrijp je dan nooit iets? Nee, wat ben ik dom, hè. Bedriegers, leugenbrokken. Er zijn helemaal geen kippen in de tuin. Ik zie ze nergens. Oh, jullie hebben gelogen. Die beesten kunnen toch niet zomaar ineens weg zijn? Oh, nee. En jouw pijntjes dan? Die waren toch ook zomaar ineens weg? Ja, en hoe is het met je staart, Rits? En je zere voet? Oh,
mooi zo. Dan gaan we nou bloemen plukken. Met z'n allen. Goed. Goed, ik ga wel mee. Waar lach jij om, Gompie? Ik dacht ineens, ik zou best kunnen zeggen, ik heb een verstuikte hoofdpijn. Ik ga het niet mee. En als jullie dan bloempjes plukten, dan had ik alle visies op. Maar Gompie? Ja, Gompie, ja. Wat is daar weer? Dat ik dat zo in ene dacht. Gompie. Ja, maar ik moest er toch om lachen. Want zoiets zouden wij nooit doen, hè? Gompie, nee. Nee, Gompie. Zoiets zouden we nooit doen.